Hoe zorg je dat je continu zichtbaar bent op social media? En ik weet het, het is best lastig om jezelf continu zichtbaar te maken. En wat daarbij belangrijk is, is dat je het niet moeilijker moet maken. Want wat voor jou heel normaal is, is voor de ander super waardevol om te horen. Dus ik wil een aantal tips met je delen, zodat jij meer zichtbaar wordt op social media. Allereerst, je zal je vast ontwikkelen. Dus deel de nieuwe dingen die je leert. Deel klantervaringen. Hoe tevreden waren ze over jou? Wat heb jij voor hun betekend? Hoe was de situatie van tevoren en hoe is het daarna? Dus wat is de transformatie geweest die jij hebt bewerkstelligd? En dat kan ook met iets heel kleins zijn. En je hoeft niet maanden te wachten om een klantervaring te delen op de testimonial. Deel tips over interessante tools, over interessante blogs die je ziet of boeken die je hebt gelezen. En vraag ook eens bijvoorbeeld aan een topondernemer of dat je die kort mag interviewen. En vraag eens naar de beste tip die ze hebben, zodat jij die beste tip kan delen. Want op het moment dat iemand echt een goeroe is, een autoriteit is en jij staat daarmee op de foto of op de video, dan word jij daarmee ook gelinkt. En deel bijvoorbeeld ook echt gewoon de dagelijkse dingen waar je mee bezig bent in je werk, in trainingen die je volgt, de dingen die je hebt gerealiseerd, hoe een beetje je dag is verlopen. Dus laat ook iets van jezelf als persoon zien. Want mensen willen graag weten wie de persoon achter het bedrijf is. Dus we zitten echt in de human-to-human marketing, in het menselijke. Waar steeds meer gedigitaliseerd wordt, is het menselijke wordt steeds belangrijker. Dus laat zeker ook jezelf zien. Mijn tip aan jou is, koop een heel klein notitieboekje. Doe dat in je tas en als je geïnspireerd wordt, waar je ook bent, schrijf het op. En deel het dan ook op social media. Dus ik ben heel benieuwd, wat vind jij het leukste om te delen over jouw bedrijf of over jezelf op social media? Dus post het hieronder, superleuk en ik zie graag je reactie.